Onder Maasbrochtje jaren de Frieske wethouders in Haas hoe groot het probleem is. En dat er betierden grote verschillen binnen. Maar er leidt nou een rapport in opdracht van de provincie waarin staat hoe dat kan. Dat heeft ook te maken met welke beroepsgroepen zitten er in een bepaalde gemeente. En ook met het aantal uitkeringsgerechtigden wat er in de gemeente zit. Dat zie je in grote steden die er toch meer zijn dan op het platteland. Dus dat zijn de verschillende oorzaken van de verschillen in de provincie. Elke gemeente krijgt ook een advies. Dat je mensen die het min lezen en schreeuwen kennen vinden. Want dat is nog net zo eenvoudig. Ze zullen het altijd proberen te verbloemen dat ze niet goed kunnen lezen en schrijven. En we hebben net een presentatie gehad en dan vertelden mensen die in het veld werken ook van... Het is vaak niet het enige probleem wat mensen hebben. Ze hebben vaak schulden, ze hebben vaak veel meer problemen. En die moet je soms eerst oplossen om hier naartoe te komen. Mensen zie je dus net heel gauw zelfs help. Daarom is er nou een publiekscampagne begonnen om net alleen nog de doelgroep zelfs te bereiken, maar ook bijgelijks een buurman die het ze mij nemen kan. Een bibliotheek en een sanierend digitaal huis. Jammer, het is een moeilijk woord. Ook heel jammer, het zit in de bibliotheek. Niet zo heel jammer, want daar kan je heel vaak naartoe. Maar het is wel voor mensen die niet graag lezen of dat een beetje moeilijk vinden, wel een hele stap om daar binnen te lopen. Maar we hebben daar ook heel veel vrijwilligers. Die begrijpen waar je mee zit. En die weten dat je helemaal niet ingewikkelde woorden wil leren of heel goed wil spellen, maar dat je gewoon je e-mail wil kunnen lezen die je van je baas krijgt. Of een ander praktisch probleem wat je hebt het lezen en schrijven wil kunnen oplossen. En met hulp van de gemeenten, vrijwilligers en het publiek zou die oplossing dichterbij komen matten. Ik ben ervan overtuigd dat we in ieder geval met z'n allen onze schouders erop zetten. En ik hoop en ik denk dat het goed komt.